In de nieuwe Pokémon kaartenset Scarlet en Violet Obsidian Flames zitten maar liefst 3 Charizard kaarten. We hebben deze en ook deze. En deze Charizard kaart is meer dan 100 euro waard. Maar ook deze Illustration Rare kaarten van Pidgey, Pidgeotto en Pidget vind ik heel cool. Op bijna alle pakjes zit onwijs vette art. Behalve bij jou, ja. Ik heb maar liefst 11 pakjes. En die gaan we vandaag uitpakken. Doe een duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. En daar gaan we, mijn eerste pakje Obsidian Flames. Ik zou het echt heel vet vinden als ik zo'n Illustration Rare kaart krijg, want die zijn zo cool. Nou, we hebben hier Smoliv, een Vroom. Revavroom is trouwens een van de zeldzaamste, duurste kaarten in deze set. Oeh, mooie Lapras kaart. Ja, deze vind ik best wel cool. Nou, we hebben Masquerain, we hebben Gumshoes. Dan gaan we naar de Reverse, de Pokémon League Headquarters en de Numel Reverse. En als laatst hebben we, oh, een Scoville Rare. Gekke hete peperhoofden. Let's go, Charizard pakje. En daar beginnen we met een Energy kaart. Cleffa heeft trouwens ook een hele leuke Illustration Rare kaart. Maar deze is ook wel leuk. Dan gaan we door met Inkay. Toadschool, grappige nieuwe Pokémon. Een Houndour, vet. Altaria is de volgende. Oeh, deze is cool. Check deze Houndoom kaart. Heel cool. Oké, de volgende is Brassius. Dan hebben we Electric. Niet! We hebben hem gewoon nu al! Holy moly! We poelen hem gewoon! De zeldzaamste kaart in heel deze set! Nee, dit geloof je niet in het tweede pakje ooit! Ik ga inzoomen voor jullie. Kijk hoe mooi kaartje dit is! En er zit nog een kaartje achter, maar dat boeit helemaal niet. Ja, doei! Ja, doei! Dit pakje is niet normaal! Deze kaart staat ook in de top 10 van de meest waardevolle kaarten uit deze set. De Tyranitar EX achter de Charizard EX. Dit is mijn beste pakje ooit in een Pokémon kaartenvideo. Serieus, deze twee samen? Dit kan gewoon niet, dit is fraude. Ik moet hier even van bijkomen. Ja, ik heb nog superveel pakjes, maar nu is het gewoon al klaar hoor. Het maakt me nu niet eens meer uit wat erin zit. Larvesta beginnen we mee. Een hele leuke Rowlet kaart, die vind ik wel cool. Bunnelby. Yo, wat kijk je boos man. Ik heb net een Charizard en een Tyranitar gepoeld. Geen reden om boos te kijken hoor. We hebben hier Smoliv, Excadrill, Pidgeotto. Oeh, als we daar nog... Oh, als we die Illustration Rare kunnen poelen, zou ik zo blij zijn. Dat zou het echt compleet maken. Oeh, mooi Dragonair kaartje. Dit is wel een lijpe set hoor. Wat een vette kaart allemaal. Dit is niet te geloven. Dit vind ik echt heel cool. Oeh, een Espeon Reverse. Heel nice. Smoliv Reverse. En... ja hoor. Dit is ook gewoon weer een Secret Rare. Dit is niet te geloven hoeveel geluk ik vandaag heb. Hij is wel een beetje off-center. Aan deze kant is er meer grijs ruimte dan aan deze kant. Dus het zal geen PSA 10 worden, maar man... de derde kaart in het derde pakje. Gaan we gewoon de volgende doen? Dan geef ik gewoon ook de codekaart weer aan jullie. En dan beginnen we met een Fire-type Energy. Houndour als tweede. Nou, een Ted Bulpy, een Steenie, Baltoy, Dartrix, Frogadier. Oeh, die zitten dus blijkbaar ook in deze set weer. Greninja en zo. Deze Stunfisk, die is een beetje aangebrand. Verbrande Stunfiskie. We hebben een Wooper Reverse. Altijd leuk Wooper. We hebben, oeh, de Lapras Reverse. En als laatste hebben we, oeh, huh? Wat? Deze trainerkaart is gewoon een rare kaart? Oké. Okay. Een holo rare kaart zelfs. Het is wel een hele handige kaart om in je deck te hebben trouwens. En door. Oké, nice. De basic energy. Dan de normale Pidgey. Combi. Vroom, vroom. Larvitar. Die... wat ben je aan het doen? Zit je een nootje te eten of zo? Lekker man, eet smakelijk. De Armourouge. Een Ortega. Volcarona. Volgens mij zit hier weer wat moois achter. Volgens mij wel. We hebben het Serena Reverse. We hebben Tadbulb Reverse. En Mirrodin EX. Oh, lekker dit zeg. In de vorige set hadden we ook de Mirrodin EX. En nu hebben we dus weer een nieuwe. Ja, hij is cool. Hij is vet. Ongelooflijk wat wij voor een pool hebben vandaag. En we gaan gewoon lekker door. Oké, Fire Energy. Bounce Sweet. Vulpix. Een Phantom is de volgende. Dan Paldean Booper de Poepertje. Wishcash. Kangaskhan zit je er ook bij. Oeh, I love it. Cool plaatje. Dan hebben we hier Camerupt. Nice. We hebben, oh, weer Paldean Booper. Een Reverse Cryogonal. Een Reverse Watentei. Deze set wordt steeds epischer. Wat een gekke Pokémon. En wat een toffe illustraties allemaal. En als laatste... oh, dat was hem al, de laatste. Dus geen EX of zo, maar deze vond ik wel vet. Heel nice. Oké, let's go. Next. Een Grass Energy. Een Glimmet. Een Rhyme trainerkaart. Een Rockruff. Beetje simpele art, maar wel leuk. We hebben hier Wiglet. Bronzong.
Beartick. De volgende. Oh, Charmeleon. Dan moeten we ook nog even Charmander eigenlijk poelen. Dat is helemaal geen zeldzame kaart. Die moet erbij kunnen zitten. Leuk hoor, Charmeleon. Reverse Gloom en Reverse Pupitar. En als laatste... Wauw! Ook weer een Secret Rare Full Art Revavroom EX. Het is niet normaal. Dit is niet de Revavroom kaart die het meeste waard is. Dan moet je de Illustration Rare hebben. Maar hey, het is super sick wat we allemaal poelen. Het is gewoon alweer onze vijfde hele sicke pool. Dan heb ik hier een speciaal pakje. Dit is een cadeautje dat ik heb gekregen van Selena. Omdat Selena mantelzorg is, gingen we samen naar GameState. We hebben daar samen gegamed en we trokken ook nog even de grijpmachine leeg met 3 Nintendo knuffels. En ik moest dit pakje van haar uitpakken in een Pokémon kaartenvideo. Dus let's go. Super bedankt, Selena. Ik krijg van haar deze Feebas en een Teddy Ursa en een Florigato, Pawnyard, Meltan, Satu, cool van Pokémon Go, Toxapex. Oh, wow. Zo leuk. Ah, oh, dit is cool. Dankjewel. Die vind ik heel leuk. Oeh, een hele oude Grimer kaart. Vol Corona. Een Impy Dimpy. Een hoesje. Van de 25-jarige anniversary. Krogunk. Een Galarian Meowth. Moomoekaas. En een Relicant. Nou, super lief. En deze Rocket Grimer, die vind ik echt heel cool. Dankjewel. Dan hebben we nog wat blisters. En uit die blisters komen onder andere deze Houndstone. Een Pawnyard die dan evolueert naar Bisharp. En die dan weer evolueert naar King Gambit. En er zit nog een leuk Sprigatito momentje bij. Maar het gaat om de pakjes. Hier weer een codekaartje voor jullie. Nou, ik ben benieuwd of we hier ook nog wat moois uit krijgen hoor. Beginnen met Bounce Suite in ieder geval. Dan een Vulpix. Oh trouwens, er is ook zo'n mooie Ninetales kaart in deze set. Die is echt sick. Nou ja, we hebben Phantom. Een Wooper weer. Een Mawaal, die vind ik ook vet. Echt hele toffe kaarten allemaal. Hier hebben we Arven. De volgende is weer de verbrande Stunfisk. Dan hebben we Dolive Reverse. We hebben Darumaka Reverse. En als laatste... Dragonite EX. Ben je serieus? Eerst Charizard, toen Tyranitar en nu Dragonite. Het is ongelooflijk. Dit kan toch haast niet? Wauw. Wel cool hoe er zeg maar allemaal van die kometen of scherven zo over die kaart heen gaan. En het is gewoon de zesde pool. What? En dan hebben we nog 3 pakjes te gaan, hè? Oh, alsjeblieft, die is weer voor jullie. Nou, daar gaan we weer. Ik geloof het bijna niet meer wat hier allemaal gebeurt. We hebben nu een Glimmet. Dan hebben we hier Rhyme, de Rockruffje. Een Wiglet. Oh, dit pakje komt me bekend voor. Veel bekende kaarten. Stoutland hebben we hier. Die hebben we dan nog niet gepoeld. Frogadier hebben we wel. We hebben Drampa. Hey, we hebben Reverse Charmander. Dan hebben we in ieder geval de Charmander, de Charmeleon en de Charizard. Super cool. Leuke kaart. Een Rowlet Reverse. Ook cool. En als laatst Kledel. Ja, daar heb ik dan weer niks mee. Maar je hoort mij helemaal niet klagen over deze video. Hier het ene laatste pakje. Spannend, spannend. We hebben een combi. Verumpi. Een Larvae. Avatar, Cleffa, leuk kaartje, die hadden we net ook. Linoon, die hebben we nog niet. Cool. Darmanitan, die hebben we ook nog niet. Dartrixie, Bellybolt. Dit is ook een reverse. Ik vind deze Bellybolt kaart wel cool. Ik vind Bellybolt sowieso wel een vette Pokémon. De volgende reverse is Barboach. En als laatst hebben we Thundurus. En dan het allerlaatste pakje van deze video. En na dit pakje laat ik natuurlijk alle goede pools nog een keertje langskomen. Dus blijf vooral hangen met deze Dratini en Oddish. Finizen, allemaal kaartjes die we nog niet hebben, dus daar ben ik blij mee. Herdier, die hebben we nog niet. Skarmory ook niet. Wugtrio ook niet. Deze hebben we net wel in een pakje gehad. We hebben de Reverse Teenie. We hebben de... Wajo! Ben je serieus? Ook nog de evolutie van mijn favoriete Pokémon Scyther. Maar wat is dit een zieke kaart? Jeetje! Deze is zo mooi. Je ziet hier een scissor, maar hier op de achtergrond zie je ook nog een scissor. En die hele rode gloed eroverheen is insane. Misschien vind ik dit nog wel de mooiste kaart die ik in deze video heb gepoeld. Wat? Zo vet. En wat hebben we dan als laatste? Ja, de Pelvin, maar dat boeit niet. We hebben 11 pakjes opengemaakt. En we hebben 7 hele zieke pools. Waaronder de duurste kaart uit deze set, de Charizard EX. Het is gewoon gelukt. Ik heb bijna nooit Charizards, maar vandaag wel. En dan ook gelijk deze. Het is insane. Toen in hetzelfde pakje kwam deze Tyranitar EX. Die ook in de top 10 duurste kaarten uit Obsidian Flame staat. Ja, het is gewoon gestoord. Toen daarna kwam deze Absol EX er eventjes overheen. Ook super mooi. Een hele clean kaart waar ik altijd heel erg van hou. Daarna kwam Mirrodin EX. Nou ja, gewoon EX kaartje. Maar hey, dit is een EX kaart. Dus dat is gewoon nice. Toen deze Revavroom Full Art Secret Rare. Het hield niet op. Het bleef doorgaan met gekke pools. Het was insane deze video. Tot we deze Dragonite EX ook nog even kregen.
Maar ja, toen kwam deze scissor, de Illustration Rare, en ik vind hem zo ziek. Laat in de reacties weten of je dit mijn allerbeste Pokémon kaartenvideo ooit vond. Ik denk het wel namelijk. Knal een duimpje omhoog als je dat niet gedaan hebt. Bij de 1000 duimpjes ga ik binnenkort weer een Pokémon kaartenvideo maken. Dus dan zie ik je daar. Mazzel!